toch goed gezien? Ja, goed gezien, ja. Als het niet even heel even voor een babbeltje. Ja, tuurlijk. Dit is het programma, trouwens. Ik weet niet welk programma dat je... L1 onderweg. Ja, dat ken ik. Oh, dat kent ze. Ja. Nou, we komen net uit Ettervoort, waar rij je nou door Neeretter. En ik zeg tegen die jongens, er is er een sprintjes in trekken op het voetbalterrein. Ja. En we komen dichterbij. En ik dacht van, dit koers. En dit is nogal Een bepaalde manier van lopen. van bewegen, van lopen. met die kaarsrechte benen. Ik dacht, dat koers Brian Linsen wel eens zien. En ik ben hier gewoon in die eentje. Ja, trainen hè. Fit blijven hè. In die Doesdorp. Ja, nee, gewoon in Lom. Ja, dat weet ik, maar Ja. de komt ze uiteindelijk. Ik kom hier vandaan Ja. en ik heb hier eigenlijk nog heel erg verbinding met deze club. Ik heb ook de sleutel van de lokale en zo. Dus ik kom hier, ik probeer eigenlijk wel zo'n 3 à 4 keer per week nu, 's morgens of zo hier naartoe te rijden. En mijn man woont hier ook nog, dus ik kon even koffie drinken met mijn man. En dan kom ik hier lekker trainen. Dus het is vakantie. Dus ik moet fit blijven. Ik ga naar een nieuwe club toe, weet ik nog niet, maar ik moet er wel fit aankomen natuurlijk. En dat is wel mooi, want Schenk Schalke is hier nu in tennissen. Oh, dan gaan we door. Daar is hij ook nog in tennissen, ik weet niet met wem. En eigenlijk zijn 2 topsporters eigenlijk over 20 meter af, dus dat is wel mooi. Dat is wel grappig. Ja, een bizar moment in een bizarre tijd. Want wie is dat voor dich als profvoetballer? Het is kloten. Het is niet, de wil ze seizoen afmaken. De wil eigenlijk speelt ze een heel seizoen om een prijs te behouden. Voor Vitesse is het dan Europees voetbal, via de play-offs. Ja. Ja, en eigenlijk ligt ze op koers, maar werd het eigenlijk onderbroken door het coronavirus. En dat is vervelend, alleen er zijn natuurlijk erger dingen in de wereld om zich druk om te maken dan om dat. Maar ja, het is niet ideaal allemaal, dat is vernemens denk ik. En ik zeg, er zien ergere dingen in de wereld. Maar wat vind je van dat ganse gedoe over die verschillende voetbalcompetities? Door beginnen ze wel, door beginnen ze niet. Er zien ook veel voetballers die zich daarover uitspreken. Bijvoorbeeld in Engeland. En die krijgen door ook weer heel veel shit over zich heen als ze zich uitspreken tegen de start van de competitie. Ja, dat is ook zo. Alleen kijk in Nederland hebben clubs het eigenlijk meer van de kaartverkoop, van de sponsoring en die dingen om het geld binnen te horen. En in Engeland, Duitsland, weet ik veel welke landen, dan ga je het echt op televisiegeld. En dat is niet zo met 10 miljoen, maar dat gaat om honderden miljoenen. En ja, dan die verweging is dan voor hunzelf natuurlijk. Maar ik denk dat het voor Nederland een goede beslissing was om te stoppen. Ja. Uiteindelijk, ik vind het eigenlijk ook niet meer dan normaal, omdat ze gewoon eigenlijk met gezondheid van ons te maken is. Maar zou je bijvoorbeeld nou het veld op durven, willen? Ik zou het wel durven. Ja? Ja. Maar ik ben gezond, ik ben in geen enkel geval een risicogroep. Dat wil overigens niet zeggen dat ze niet ziek waren. Maar voor mij persoonlijk heb ik niet het gevoel dat ik eraan onderdoor kan, gewoon, zou ik maar zeggen. Maar er zijn ook heel veel mensen in de toesituaties die, als ze het hebben, dan dragen ze het over aan een familielid. Ja, die kunnen door natuurlijk wel. En dat is het risico wat ze dan hebben. Ja, dat moesten ze niet willen. Ik ga dadelijk bij mam koffie drinken. Ja, ik ben net geweest. Oh, dat is al geweest? En ik ga nu dadelijk weer even terug. Oké. Ja, dus. Maar ik moet even mijn riedeltje door en hier natuurlijk. Ja, maar heeft ze mam ook dan even links moeten laten liggen? De vriend van mam deed longkanker. En natuurlijk valt hij in een hele erge risicogroep, zou ik maar zeggen. Dus heb ik wel hele lange tijd heb ik die eigenlijk wel een beetje links laten liggen. Maar op een gegeven moment duurde het zo lang dat ze ook wel een keer behoefte hebben weer om langs mam te gaan. En dan was het lekker weer, kon je zo boer te zitten. En dan bleef ze toch een bepaalde afstand, dus deed ze het wel. En nu moet ik zeggen, nu loop ik alweer iets sneller binnen dan voorheen. Omdat ik ook wel een beetje het gevoel heb dat het iets minder aan het weer is over het algemeen in Nederland. Volgens mij is dat ook zo. Daarom kregen we ook weer meer openingen om weer meer dingen te kunnen gaan doen. Is dat misschien ook wel dan een positief iets aan deze crisis? Dat mensen weer meer waardering gaan opbrengen voor de familiebanden? Dat hoop ik wel. Niet alleen qua familiebanden, maar ook voor gewoon de medemens. Natuurlijk is in een tijd
van internet, social media, ja, alles is anoniem. Dus je kunt eigenlijk zeggen en roepen wat ze wil, maar ik hoop dat nu alweer bij iedereen een beetje besef komt dat het, ja, wat we hadden, dat het eigenlijk helemaal niet zo normaal is. Wie normaal dat ze het eigenlijk ook vindt. En nu zijn we wel even back to reality van het kind ook angst. En ik hoop dat dat wel doordringt bij de mensen en dat ze eigenlijk het, ja, ik weet niet, liefdadiger best en iedereen vriendelijker. Ja. Nou, ik vind het in ieder geval heel sympathiek dat ze even de tijd nemen om met ons te kletsen. Hey, maar die clubje van vroeger, hè? Ja. Want Dick is hier begonnen, ooit, als voetballertje. Klopt, hier op dit veld. Dat is toch nog geen goals, man. Nee, maar deze club moet dus ook voor een belangrijk deel rondkomen van de kantineinkomsten. Helst zich een beetje op de hoogte van wie het bij de club eraan toe gaat? Jawel, ik stond eigenlijk wel in nauw contact met het bestuur van Veritas. Niet echt dat ik het over te zeggen heb of dergelijke, maar ja, omdat ik nou gebonden voel met de club. Ik werd overal voor uitgenodigd. Ik heb hun uitgenodigd om naar Vitesse te komen, niet afgelopen seizoen, het seizoen daarvoor. Toen zijn ze ook met een dubbeldekkerbus met 70 man zijn ze naar een wedstrijd van mij komen kijken. Alleen van deze club ook. Dus dat geeft aan dat de betrokkenheid van beide kanten heel groot is. En dan hou ik me wel bezig een beetje met de gezondheid van de club. Want dat is wel, dit is mijn club. Ja, en ik wil niet dat het ooit weggaat. Ja. Dus ik ben er wel bewust van wat Zes er door mij eigenlijk ook nou dat als er sprake is van het water steeds financieel aan de lippen dat ze bij dich aan mogen kloppen? Ja, maar dat sowieso. En ik doe ook al veel voor de club, ook ballen sponsoren en weet ik van wat allemaal, dus dat doe ik al. Maar ik zal deze club niet in de steek laten, absoluut niet. En met het aantal transfers die ik gemaakt heb in het verleden, hebben we ook al een mooie vergoeding gehad iedere keer. Dus ik doe wel redelijk veel voor de club. Oké. Nou duurt dit nog een tijdje voordat dit wordt uitgezonden. Dus ik moet een beetje uitkijken met vragen over die toekomst. Maar dat ze niet nog Feyenoord geest, dat is inmiddels al duidelijk. Maar ik wil volgens mij het liefst naar het buitenland, hè? Ja, het liefst naar het buitenland. Ja, ik wil heel graag naar het buitenland. En dat is een ambitie die ik eigenlijk altijd heb gehad. Ook vanwege Edwin, die heeft in Cyprus gezeten. Dat is hem zo goed bevallen en daar praten we nog steeds over. En ja, als voetballer zien heb je eenmaal makkelijker de kans om naar het buitenland te gaan. En dat is ook een ervaring die ze eigenlijk wel moest opdoen als ze de kans een keer hebben. En ik ben nu transfervrij, ik heb die kans. Ja, dan vind ik echt dat ook een keer veel moet gaan. En niet alleen maar bij het veilig gebleven altijd, maar ook een keer kijken wie het in een andere keuken is. Met alle respect voor die grote broer Edwin, een geweldige speler ook bij VVV in het verleden. Maar ik denk niet dat we dit zo gauw op Cyprus komt terugzien. Nee, dat klopt. Nee, dat zeker niet. In ieder geval nu nog niet, misschien over een jaar of 5. Maar nee, dat is niet het geval. Nee. Ik probeer, ik denk, zonder arrogant te zijn of wat dan ook, tegen een hoger niveau heb dan Edwin. Dus ik gewoon ook op een hoger niveau inzetten dan dat. Favoriete competitie? Ja, we zien er nogal wat hier. Nou, ja, ik zie dich wel in Duitsland voetballen. Ja, nee, dat zie ik mezelf ook wel qua competitie. Alleen ik zit wel natuurlijk in een positie dat ik niet op ieder club ja hoef te zeggen. Dus het moet voor mij wel een betrouwbare club zijn. Een club die wat niet in de problemen zit, ook niet in de ranglijsten en weet ik veel wat. Dus ja, daar kijk ik ook wel weg. En ik heb net vakantie, ik geloof dat hier alles weer op me gaat afkomen. En ja, hoe het in de toekomst ligt, dat weet ik oprecht nog niet. En ik ken best nog een mooie deur hier, dat duidelijk is. Oh, nou misschien is dan op het moment dat we dit uitzenden, is dat nog niet duidelijk? Nee, dat weet ik niet. Nee, maar Duitsland en Engeland, dat klinkt niet vervelend voor dich. Nee, Duitsland en Engeland klinkt niet vervelend voor mij. Het zijn ook de topcompetities. Weet je, Italië is ook super mooi om te voetballen, Spanje. Weet je, dat zijn allemaal competities eigenlijk. Ja, dat zijn topcompetities van de wereld. En dat zijn wel competities dat ze naar uitkijken zijn. Ja, er speelt van alles, ook goed die competities. Alleen dan moeten wel nog heel veel dingen echt concreet werden. En ja, of dat gaat gebeuren, dat wacht ik wel even aan. Oké. Waar ze dan ook naartoe gaan,
Ga je er dan sowieso een putje mosterd mee in die bagage? Nee, daar ga je zeker mee, ja. Is dat nou echt? Is dat, Ja, dat Jan? is... Dat is echt hoor. Ja, op een gegeven moment kreeg ik die tip en ik had al zo lang last van de enkel. En ik voetbalde op Waalgeur met. Maar 's morgens was ik net in de opa als ik opstond. Ik kon niet lopen. Dan moest echt eerst allemaal kraken en dat er losgekraakt werden en weet ik veel wat. En dan zit dood en noem maar gewoon in. En ik heb het één keer gedaan, een dag daarna sting ik op. En werkelijk hoor, ik had nergens meer last van. En tot de dag van vandaag, vanaf toen, nog geen pienscheut, niks gehad. En vanaf toen ben ik het op alles gaan smeren. Had ik last van mijn bovenbeen, ik de mosterd op en eromheen en alles. En, Serieus? ja, en dat is ook een beetje natuurlijk als alleen geluid. Dan ga je het meer werken. Ja, ja. En ja, doordat het me heeft geholpen, ben ik erin gaan geluiden. En zei de fysio ook alleen maar van vanavond maar mosterd erop. En, ja, Dus dat was een tip van die fysio? Nee, dat was een tip van de vader van Alexander Buutner. Ah, En dus ik kwam op de club en mijn hele enkel was geel van de mosterd en dat bleef zitten. Ja, de mosterd gaat eraf, maar dat geeft natuurlijk af, dat wordt geel. En ja, hij zei, wat heb jij erop gedaan? Ik zei, ruik maar eens. En het stonk nog naar de mosterd enkel. Dus hij zei, ik zeg, het heeft echt geholpen. En dan heb ik gewoon getraind zonder pien stil is niks. En daar is me last van. en in zo'n korte tijd? En dat in één nacht. En wie het kan, ik weet het dan niet. Maar het is wel zo dat het sinds vroeger af zitten er in de mosterd zitten zuidjes, wat ze vroeger gebruikten ook voor zulke dingen. Alleen in de loop der tijden zijn er medicijnen gekomen en weet ik veel wat allemaal, dat het eigenlijk een beetje is weggegaan. Dus Wim Wet, misschien nog een mooie tip voor iedereen. Maar wat leuk om dich nou in die uppie te zien, hey, op het veld van Veritas, met wat pionkjes, een paar belkjes. Ja. En zo komt zich de tijd door. Ja, nee, het is zo dat ze in die vakantie moesten fit blijven en nu weer eigenlijk fit weer, want we hebben al 2 maanden vakantie eigenlijk. Ja. Tussen haakjes vakantie. Maar met zo'n professioneel voetballer of tennisser wat Schengen is geweest of weet ik veel wat, dat kun je niet zomaar aanvliegen. Dan moest je een kaart verwerken en dit zijn geen leuke dingen om te doen. De sprinten wat ik net heb zien doen, dat is niet leuk, maar het hoort er wel bij. En, ik wil niet afgaan voor 50.000 mensen in een stadion en 1 miljoen kijkers voor de televisie. Dus ja, dat kun je niet aangevlogen, dat moest ik zelf verwerken. Ja. En dat doe ik. Als ik dadelijk ergens weer gepresenteerd ben in je club, dan wil ik geen coronakilo's in beeld hebben. Dan wil ik geen coronakilo's in beeld hebben. Dus dan kon ik alles aan doen dat het er niet komt.